Maar nu, het allerbelangrijkste van het allerbelangrijkste. De ene belangrijke oproep. Ja, want ze zeker als solo-artiest nodig Pak de camera. Ja, leef nu. Ik hoop dat er het kwartje even een beetje met die aan het gedeeld hartstikke leuk vond. Maar ik had nu ook natuurlijk heel erg nodig, want ik stond dus met mijn levensgeneter in de hoofdfinale van LVK. Uitstekend weet ik gewoon dat je allemaal levensgeneters zit. Maar om levensgeneter nog een niveautje hoger te tellen naar de finale, had ik nodig. En wel op 2 momenten, kan daar veel mee betekenen. Op vrijdag 16 januari is de uitzending te zien dat ik in de halve finale sta. En de herhaling is er daarachterna, zaterdag 17 januari. En dan mag ik na afloop een stem uitbrengen. Dat kan ze te doen door LVK, mijn spatie, en dan mijn nummer 33, LVK spatie 33, naar 4004 te sturen. Maar dat mag dus alleen op die hoofdstond, vrijdag 16 januari, van 8 tot half 9, het 's ochtends. En op zaterdag tussen 15 uur en 15:30, zaterdag 17 januari. Ik zou het er hartstikke goed in kunnen gebruiken, want om mij dus wilt helpen. Veel Landgraaf, heel belangrijk, want de LVK-finale is dit jaar in Landgraaf. Dus wie chic zou het nou zien, want voor een inzending van ons Landgraaf in die finale van Landgraaf kunnen doen. Ja. We zijn nu nog met 60 halve finalisten, er kunnen er 20 finalisten komen. Zullen jullie even geneten en vind je dat nummer leuk of gun me met een plekje in die finale? Ik zou enorm dankbaar zijn voor de stem, dus het is zo simpel eigenlijk. Hè? SMS'je LVK spatie 33 4004. Moeilijk hoeven we dit te werden. Moeilijk hoeven we net te werden. Het enige wat... De kotskeer. Wat? Het is bijna helemaal even gek. Zeg nou maar. Ja, dames en heren, in het kader Landgraaf gaat streaming zitten voor u met een nieuwe Landgraafse artiest. Oh ja, de Christboom, de kennen we al weg, denk ik. Zo. Haha. Ja, eindelijk. De Christboom had het warm, hè. Ja, het is januari, gelukkig. Hè, bijna. Zitten we inderdaad met Tim Hamers. Misschien dat er een heleboel u al kent. Had ook wel eens een keer opgetrokken als door Tim. Had ook wel eens een keer op de 11e van de Landgraaf gestangen. Had ik je ook toevallig op de 11e van de 11e er een mung gestangen zo? Ja, wat verdorie, Ja. oh dat je dat hoor. Ja, leuk man, leuk. En zo begint hij langzamerhand een beetje aan de weg te timmeren als ja, toch de het bekendere Limburgse artiest voor carnavalsfeestjes. Maar wat ik allemaal vroeg in het kader van Landgraaf gaat streaming. Tim Hamers, zo zit nu hij op de zolen van Hubert Jonke. We bessen, wat deze. Stel ik even kort aan de luvuur in die kieken. Ja, geweldig. Nou, Inge Jansen, goedemiddag. Ik ben Tim Hamers en wat doe ik? Nou, met Jans veel plezier werk ik aan muziek. Verschillende soorten muziek. Inderdaad begonnen in de carnaval. En inmiddels doe ik toch wel, ik heb meer als wie alleen carnaval. Huwelijken, communies, oktoberfeestjes. Maar dat ben je ook wel aan het doen. Verjaardagen. Eigenlijk overal waar een feestje gevierd moet worden, vind ik het leuk om erbij te zien. Ik ben in het dagelijks leven machinist bij Den Haas. Ja, dat vind ik echt geweldig. Weet dat is goed. Ik denk, machinist, we weten nog machinist. Voor sommigen jullie die mij niet kennen als door Tim of Tim Hamers, ben ik toch zingende machinist. Zingende machinist. En ik ben ook machinist voor de hobby bij de stoomtrein. Dus ik heb 2 grote hobby's, dat is de stoomtrein en het zingen. En ja, liedjes schrijven, componeren. Gunning passie en wat ik dit jaar ook bij een nummer had je door. Is een keer gaat rustiger, dus net wat ik gaat zo in carnaval. Ook is een nummer echt een bepaald gevoel of bepaalde dingen die bij diezelfde revue zijn gepasseerd. Om die in een liedje te leggen. En dan probeer ik dat ook soms zoals met carnavalsliedjes te doen. Ja. Er zitten toch wel een paar leuke dingen zitten er toch wel in. Ja. En dit jaar steeds in de halve finale in ieder geval van het LVK. Ja. Voor de maar nu krijg ik de vraag. Het eerste wat ik op een gegeven moment zag,
Dan gaan we even kijken. Tim Hamers voor Landgraaf. Ik denk Tim Hamers voor Landgraaf. Ja. Ik zei, Ja. die jongen die kunt toch goed Egelsen. Of dat had zich aan zijn keer ingeschreven van Kerkro. Ja, Probeert het nu een Landgraaf. Misschien dat Nebo Langerlu dat ook denken. Maar Ja. het verhaal zit een beetje anders, denk ik. Ja, het verhaal zit zeker anders. Kijk, wie de eerste keer middag woonde ik nog heen bij mijn ouderen. Mhm. En toen schreef ik me even voor Kerkro. Daarna ben ik op mezelf weer wonen in Egelser. Ja, En toen had ik me inderdaad ingeschreven voor Eigelshoven. logisch. Ja, en ja, weet je, ik ben niet alleen zanger, ik ben ook niet alleen machinist. Ik had ook gelukkig een hele leuke lieve vriendin. Ja, En Matthews Nijhagen. heel goed. Heel goed. Maar toen zijn we dus samen verhuisd hier kijken en toen zijn we in Landgraafhuis gekomen. Ja, En aangezien ook bij diverse concoursen in het reglement nog gewoon staat dat zich inschreef als schrijver of componist of uitvoerende voor de plaats waarin dat ze woont, want dan moet ze ook die adres en alles doorgeven. Ben ik dit jaar daar in Landgraafhuis gekomen. We zijn dit jaar verhuisd. ja. En nou ja, inderdaad, uiteraard dukker op leuke feestjes in Landgraaf mogen staan. Dus ik vind het ook helemaal niet erg om ik het moeten schrijven voor Landgraaf. Maar de halve finale was nog niet, de uitslag was nog niet bekend. En ik kreeg al appjes, Landgraaf. Ja jongens, ik moet me gewoon houden aan een reglement en dan neer. Ja, zodoende zit mijn inschrijving dus in Landgraaf. Kijk, voor ons pakt dat alleen maar gunstig goed. Ik bedoel, van het LVK wat 50 jaar besteedt. Ja, dat is inderdaad best wel toeval. Die vraag kreeg ik ook. Ja. Ja, is dat gedaan omdat LVK Landgraaf is? Nee. Het is wel een leuke bijkomstigheid. Het is een leuke Dat bekomstigheid de dat eerste ze op keer dat dat moment ik verhuizen Landgraaf inderdaad. Heren. Ja, nee, en ook gewoon direct twee liedjes feit in de halve finale. Ja, 44-11. Doe als nieuwe ster aan het firmament. Zo wil ik het dan maar even nemen. dat ben ik best. Want de Prinsen Rotsjaarsberg deed niet meer met. En dat waren eigenlijk wel de groepen vroeger. De Prinsen Rotsjaarsberg. Ik geloof 44-11 in die tijd ook al. Maar ja, goed, dat is, ja, weet je, die hebben een heleboel veel liedjes geschreven in de afgelopen decennia's. Om het zo maar even te nemen. Maar ja, op een gegeven moment is er ook een beetje natuurlijk de regel. Dus ik ben vroeg dat er inderdaad opvolging krijgt in Landgraaf. Nou ja, Dus, ik doe mijn best. ja. Nu gaan we het over, dit is toen wel de tweede halve finale, was hij steeds of de derde? De derde halve finale. Derde halve finale. We gaan de eerste keer met de voetsregel, de halve finale en ook meteen de finale gehaald. En vorig jaar met alvast van harte beterschap. En ook de halve finale gehaald, finale niet. Oké. En dit jaar stuk met levensgeneed daar in de halve finale. Wat ik zei, een heel leuk nummer, Wing. Dankjewel. Leuk. Ja, ik weet natuurlijk niet of ze door de finale met je hoort. Ik hoop het in ieder geval. Het is ook een beetje in de oproep straks. Dat Wender dat liedje ziet en er komt doet Landgraaf. Neem dich nu die muiten. Eén keer per jaar zit er geïnteresseerd in Limburgse muziek voor de meeste van u. Dat is gewoon zo. Ik kan dat niet ontkennen. Dat is stom of. Ik moet dan ook een beetje onpartijdig zien. 44-11 mag ook, maar de Tim is leuker. Mag ik zeggen. Zit er ook te kijken? Dat 44-11. Ja, 45-11. Ja, weet je, maar daar ben ik zo lang mee bevriend. Die vriendschap. Dat kent hij niet op zijn rij al. Die vriendschap kennen we ook wel langzamerhand weer opgeruimd. Oh, ja. Nou, 24 jaar, best wel geklaar met die mis. Nou. Humor, denk wel wat ze zegt. Nee. De Edwin is geen passant. Daar is natuurlijk wel een heleboel in die leven. Maar goed, de woont zo inderdaad in Landgraaf. Probeer ze inderdaad get weer te komen. Dit jaar had ze ook inderdaad een ganz ander nummer uitgebracht. In feite, ik heb meer emotioneel. Dan moet ik even denken of ik de titel me zo veld. Ik ben hem even kwijt. Zijn die stoor aan het water? Ja, dat is een serieuze titel van dich. Achter mijn lach. Achter die laag, ja. Ja. Maar als ze zo liedjes schreef, en dat had ze zelf geschreven, Ja. geeft er dan nog een bepaalde pijn achter? Ja, zeker. En dat had ik ook met dat nummer proberen uit te dragen. Hè. Kijk, wat we als artiesten doen, is we zetten eigenlijk heel veel leuke dingen op social media. Ik sta in de halve finale. Ik sta in de finale van het CMC. Ik ga dit met je maken, ik ga dat met je maken. Maar alle artiesten, en dan kan ik niet alleen over mezelf, ook over de top van Limburg en ook over de artiesten die minder bekend. Iedereen had een privéleven en dat ook wel eens dingen niet lekker zijn, of vroeger dingen niet lekker aan het gelopen. En ik ben daar echt geen uitzondering op. Nee. En ik vind het een schön, of ik weet gewoon 100% zeker,
dat er een heleboel onderwerpen zijn die wat mij is gebeurd of wat ik heb metgemaakt, maar wat ook een ganse hoop anderen met zich meedragen. En achter mijn lach is toch gewoon een hartstikke mooi voorbeeld van, denk ik. Er zijn een heleboel lui. Dat binnen de dure heem is er wel een vuur gevallen en we van de boete gaan. Oh nee, moet even lagen, want vanmorgen net laten zie je dat het mega slechter is gegaan. En ja, ik vind, daar had ik als artiest maakt ze zich er ook schuldig aan, dat ze heel veel leuke dingen post, maar dan zet ze nooit eens een bericht op Facebook of op Instagram of op TikTok voor de jeugd van, nou, me gaat het ook eens een keer minder goed. Het is niet alleen maar dat leuke en ik vind het heel mooi, want ze dan in muziek kan verwoorden en achter mijn lach, is nou ook een nummer, dat is gewoon gebaseerd op een waar gebeurd verhaal. Ja. En dan steekt gewoon letterlijk, kan ze door luisteren wat mij gewoon dus gebeurd is en waar ik mezelf op heb betrapt. Ja. Maar het rent zich natuurlijk gewoon eens toch voorbij. Ik ren me zeker wel eens af en toe voorbij en ik ga gewoon heel erg de neiging om te snel nog toe te willen gaan. En dan wil ik eens een keer een afkorting nemen. Ja, maar dat is ook wel eens af en toe wat ik huur, dat nu inderdaad zo van, daar is ze weg. En dat is dan algemeen, maar naar andere zin snap ik ook, hoe ze zanger is, dan wil ze natuurlijk ook gewoon optreden. Nou, doe wel eens optreden, doe wel eens stappen maken. Kijk, iedereen deed het op zijn eigen manier, iedereen had zijn eigen doelen en wensen. En dat probeert iedereen ook op zijn eigen manier in te vullen. Zeker. En meestal gaat dat goed, maar zo gaan ze in een misstap. Zeker. En daar leert ze van, en dan is het ook graad vallen en opstaan, maar als artiest ben je gewoon bekender dan die lui wat in het publiek steunt. En wanneer ze zingen misstap maat, of doe deze wat het publiek niet zingt, dan geeft ze ook veel sneller de ronde dan. Ja. Dat is gewoon zo. En wanneer ze wel schreeuwen, ik heb dat ook geleerd. Kijk, je kiest ook wie hoger dat ze boven het maaiveld doen kunnen, of als steeds gelijk met het maaiveld. Er valt allemaal meer op en dus kun je ook meer naar kijken op de lui die muziek niks swingen of die wel er gaat op tegenhand dat ze een bepaalde keuze maakt. Ja. Zeker. Ja, goed, en op een gegeven moment moet ze ook zeggen van ik gun gewoon mijn doel nou, ik laat gewoon zien wie Tim is en dan laat ik Germing optreden en mijn liedjes zien. En oké, tegen dat er lui zijn die het niet leuk vinden. Ja, wanneer ik dat kom optreden op de zitzing en dan vind ik het niet leuk, dan kan ze een half stond gaan plassen en de sigaar roken en nummer op, ja toch? Sigaren ze zeggen, heel goed idee. En dan kan ze het niet jaren nog zin maken. En, nee. Maar dan moet ze ook met leren leren. Hè? Ik ga op een gegeven moment, wordt daar heel makkelijk in. Ik ga jarenlang gedischt, ook een dag bij mezelf, zal ik in de bad. Ja, ik nuanceer het even. Ja. Het zal me werkelijk, dat vult het zelf maar, hè. Ik niets interesseren. Ja, en ik denk dat ze dat makkelijker kent zoals ik. Ik trek me wel dingen sneller aan. Ja, dat kan. En dan door zo gaat van, moet ze gaat met toe, maar dan kan ze het overal gaat met toe. En want wanneer ze overal gaat met geest toe, dan geeft ze product maken wat alleen wat ze gedringen met zijn vriendkels, maar wat uiteindelijk niet met zichzelf is. En ik ben gewoon deze persoon. En kan nu niet eenmaal zien dat ze door iedereen in tevreden stelt. Ja. En dat moet ze inderdaad accepteren. Ja. En dan moet ze ook dingen maar eens op een bepaald punt die verlies nemen of zo. Ja, oké. Hey, maar nu even, we zitten nu veel te serieus. Hè? Ja, maar dat LVK, dat is gewoon heel belangrijk dat ze door kunnen zijn in de finale. Ik zou dat rampziek vinden, ja. Ik ga natuurlijk vind dat ook ziek met de voersregel. Ik vind dat ook ziek, dat moeten we op elkaar krijgen. Wie is in de start eigenlijk weer? Want ja, goed, de schrijft op mijn teksten. Dan moet ze op een moment, wie kunt ze erachter dat ze er goed op is? Als ze instrument gespeeld, ben ze bij een carnavalsclub geweest, als ze er in een kloon aangetrokken, ben ze metgetrokken, wat is die verhaal? Nee, los van het feit dat ik het weet. Ik heb 16 jaar lang in de harmonie en fanfares gespeeld, als slagwerker, ik heb ganz veel uitgeholpen bij andere verenigingen. In 2006 ben ik schoolprinsje weer van Kerkhoor. En toen ben ik vergezeld geraakt met een ganse leuke groep, de Stijgnels in Kerkhoor. En daarbij ben ik best snel worden opgenomen. Had ik met mogen schrijven aan teksten. Want toen dacht ik van, wat een andere kant kijk. Maar wie oud was ze toen? Hubert. Het is nu 2026, ja. Zal ik eens even voor het gemaakt. Min 16. Dus 27 min 16, 13 jaar. Dat is knap. 13 jaar. En toen dacht ik van, ik wil dat je doen. En dan begint ze heel laagdrempelig teksten te schrijven. En dat is ook wel eens een 13e dozijn met een allereerste tekst. Maar via de Stijgnels ben ik eigenlijk
had ik ontdekt van, hey, dat zingen en dat schrijven en dat componeren vind ik zo leuk. Ik wil daar zelf met gaan doen. Dan ben ik mijn eigen product gaan ontwikkelen. 2019 gestart met Door Tim, inderdaad. En toen kwam corona. Bam. Alles stil. Alles stil. De bus aan de onderste treden van die ladder gingen zietig en daar was ook geen kans dat Ludig zien. Dus, maar wel zwaar door ga je. Gelukkig mocht ik links en rechts gaan optreden op livestreams. En uiteindelijk wel dat rood opgepakt. En waar mijn product gaan neerzetten, na die corona het ziet. En dan moet ze inderdaad geluk hebben dat ze Luas die eens een kans gunnen. Als nieuwkomend artiest. Ja. Want heel veel verenigingen gunnen nog voor de geroutineerde namen. Snap ik ook wel, want terwijl het publiek trekt dat Zeker. wel. Maar het is juist fijn, want ze daar in het programma steeds dat ze die zelf eens kan laten zien. Absoluut. En zodoende ben ik immer weer gegaan als artiest. En als schrijver had ik me ook opgepakt van de schrijvers en componisten die er al zijn. Wat doen die nu? En kan eens met die lui? Van, goh, dit is mijn product en wat zou ik beter kunnen doen? Nou, gelukkig dat ik er echt een heleboel leuke schrijvers en componisten had die me echt erbij willen helpen. Mhm. En die het ook zelf laten uitzoeken. Die zeiden van, ja, kijk hij aan doen zijn. Die heeft niet het hapklare antwoord van dit is de tekst iets moet zijn, maar nee, ga ik er zelf met sparren. En zo ben ik wel, denk ik, het hoger op de ladder gekomen en ik denk dat ik nog wel langzaam leuke nummers kan maken die ook wel goed in elkaar steken, denk ik. Ja. Ik wou het net wel zeggen dat ik er al ben, absoluut niet. Maar Nee. ik denk wel dat ik, als ik naar mezelf kijk, ik vind wel dat ik heel veel stappen al gezet om inderdaad een leuke carnavalstekst en muziekje neer te zetten. Maar, daar zit ze met één groot probleem natuurlijk. De Kunstkerkel. Officieel. Oorspronkelijk kom ik uit Kerkgooi. Ik ben in Heerlen geboren. En de wets wat Mijn ze oude shows hadden in Kerkgooi staan. Ja, en de wets wat ze zand van Luwtkerkel, dat zijn de Chinezen van Limburg. Ja, is dat zo? Ja. Chinezen zo slim. Ja, weet je, ik ga nog maar, en dat had ik vaker ook gezegd, ook al eens een keer een gesprek met de Edwin, 4411, mensen in de jury zitten van het LVK, is het geen excuus dat ze niet snapt hoe andere delen van Limburg over zingen. Ja. Doe juist wat dat betreft te lezen. En als je niet snapt wat uit Noord-Limburg kunt en hoe het Kerkel kunt, dan hoort je niet in die jury te zitten. Los van het feit dat ik waarschijnlijk een verdacht had dat er toch wel eens lui zitten, inderdaad, die dan niks van verstond wat in een Kerkel zingt. Dus toen had naar mijn mening toch een beetje gezocht naar een mengelmoesje Limburgs, of niet? Ja, nee, dat is ook zo. Maar, niet alleen daarvoor. Kijk, ik had inderdaad toen de keuze gemaakt om een beetje af te gaan van het Kerkruids dialect. Alhoewel ik dat wel nog helemaal zing. Hè. Ik heb gewoon een Horstond boek en ik zing de Horstond Kerkruids. Ja. Met plezier. Alleen ik had toen wel gekeken van waar wil ik naartoe? Wat wil ik gaan neerzetten? En wie kan ik mijn doelgroep verbreden? Ja. En dat had inderdaad slechts op dat verhaal wat zo zegt. Los van het feit dat ik geen kende in de jury zit. Maar ik had wel het idee dat mensen een Kerkruidse tekst stuurt. Dat ze veel minder kans hadden. Nou, wel nog op die halve finale, maar ik denk dat de finale echt een stapje te ver is daarvoor. Denk ik persoonlijk. Ja. Dan never. Ook inderdaad van mensen als artiest aan de bak wil komen. En ik denk dat dat misschien nog wel een groter stuk is. Hè? Vooral nu over die concours en met name even op het LVK. Maar ik denk, wanneer ik een kans krijg in Roermond en ik ga door een Horstond in het Kerkruid zingen, dan kan ik mijn best doen, maar ik denk dat ik onbewust het jaar daarna niet meer terug hoeft te komen. Ja. Je weet omdat de lui het niet versteunt. En dan trekt ze het breder dan alleen die jury. Ja. Want wanneer de lui het niet versteunt en de lui kan het niet waarderen of adoreren het niet en gunt er niet met weer, ze gunnen het zelf niet zingen. Ja. Wanneer ze een kroeg weer opsteunt, de dag erna op carnavalsmondig, gunt ze het niet nog eens zingen, want ze herkennen of vingen zichzelf er niet. En dat is rot, dat is zonde. Maar dan moet ze wel die keuze maken, oké. Gun ik dan via het dialect en ik weet dat mijn groep beperkt blijft. Of als je als doel als artiest om zoveel mogelijk mensen te kunnen laten genieten van die muziek. In Limburg, België, Duitsland misschien. En dan trekt ze over gans Limburg. En dat is wat ik hier wel. Zeker. En dan heb ik inderdaad een bewuste keuze gemaakt. Oké, ik gun inderdaad voor een algemener Limburgs dialect.
Oké, ik snap dat. Nou, anders ja, als je natuurlijk door Jacques Vinders door het ganse Limburg kunt. En dat wordt bijna overal wel geaccepteerd. Ja, maar in welke tijd is dan Jacques Vinders goed geworden? Dat is tegenwoordig ook zo'n invloed van social media en nummers die gedeeld moeten worden om opgepakt te zien. Ja, ik denk wel, dat Jacques Vinders had het op zijn tijd heel goed gedaan. Ja. En als ze er op een moment steeds, dan kan ze zich er ook noemen met. En dat is natuurlijk ook een hele goede zanger. Ja, nee, zeker. Maar mensen zo vanaf onderaan de ladder moeten beginnen. Denk ik is dat in de lastig. tegenwoordige tijd situatie moeilijk is. Want die lui waar ik ga staan in Roermond, die dat op die hoofdstond niet metpakken, die pakken dat nog niet met op Facebook, Instagram, TikTok en noem maar Janse Klimbie maar op. Maar goed, even positief. Hè. Ja, nee, zeker. Nee, ik snap het. Kijk, de steeds voor de eerste keer op dat podium door in de Remung, op de 11e van de 11e. Ja, Ik denk toch een klinge dreum, toch? ja, echt wel. Ja. Dat is echt. En wie vult dat? Vult dat bijvoorbeeld de eerste keer weg, bijvoorbeeld de Landgrafslager won het en ooit. Daar moet toch op een gegeven moment borrelen van binnen, of zie ik het verkeerd? Ja, dat is. En zenuwen misschien? Ja, zenuwen, want ook omdat ik dat gewoon, wie ik dat eigenlijk allemaal wel doe, gewoon live wil zingen. Dus ja, dus is er toch voor een hele grote menigte, het werd goed gezonden. Wel scheer dat ze de beste versie door naar vuren brengt. Maar wie ik de eerste keer daarvoor je vroeg, hoe goed, ja. Dat is zo'n droom, want dat is inderdaad een kant die ik op wel. Hè. En op het moment dat ze als nieuwe artiest ook een beetje die bekendheid kan bouwen. Zeker. Dus wanneer ze daarin als nieuwkomer gezien werd en de werd toch uitgenodigd om op dat podium te staan. En dus steeds er voor die menigte. Dat is wel echt, het voelt heel erg gegund. En kans, die je met twee hang aanpak. Ja, gewoon chic dat ze daar als, dat er ook toch wel geen plek is voor nieuwe artiesten. Ja. En dat vind ik wel heel mooi dat Hij is ook nodig. ja, dat ze door de maak staat tussen Zontana, Spik en Span, Beppie Kraft. Ja. Neem maar Nou ja, op. God Spikkenspan had ook best lang nodig gehad voordat ze daar eindelijk horen. Ja, maar kijk hoe ze nu zijn. Ja, dus bedoel, Ja. in het begin was dat ook, weet ik dat ik van nu goed van Spikkenspan, ik weet het niet. Nee, maar ze veroveren Wat ik toch daarvan alles, denk. Maar dat is wat ik wil zeggen, jullie moeten ook gewoon aan zich wennen. Dat is gewoon ook vaak zo. Hè? Ik bedoel, je raadt en dan moeten ze de klein. kans krijgen dat Ludera kunnen winnen. Ja. Ik En bedoel, zo'n 11e van de 11e, ja. ja, dat werkt inderdaad heel goed. Ja, Tim, eens even kijken. We hadden het net over muziek, hè. Ja, En de meeste artiesten, of er zijn een x-aantal artiesten, zoals wat ze zeggen van zijn een Zontana of een Big Benny, die gebruiken inderdaad heel vaak inderdaad bekende liedjes, om door toch inderdaad gemakkelijker succes mee te krijgen. Dat is bij dich eigenlijk gar niet, toch? Had ze ook al gehad wat ze zegt van, goh, Ja. dat is een cover die ik wel gebruik. ik doe het nu op mijn optredens een beetje 50-50. En kijk, ik zou het uiteindelijk het mooiste vinden, wanneer ik inderdaad ga swingen, Spik en Span, een hoofdstandprogramma neer kan zetten, waarbij dat lui ding liedjes mee blijven. Maar dat, ja, dat moet ik gewoon ook eerlijk zeggen, ik ben er nog niet. Dus daar kunt ze net helemaal mee weggaan. Dan moet ze wel iets herkenbaar zijn, wat lui wel ook metzingen. Dus ik ga ook covertjes, ik ga ook een medley. Alleen ik wil wel zoveel mogelijk mijn eigen product naar voren brengen. Want daar werk ik lang voor. Ik Zeker. probeer er ook meezingers in te maken. Dus ik zit nu ongeveer, denk ik, 50-60% van mijn eigen liedjes en 50-40% covertjes. Ja. Ik heb bijvoorbeeld Man voor Amore van DJ Utsi heb ik gecoverd. Waar ik mezelf met een artiest vergelijk ik me met Guus Meeuwis of Jan Smit. Van Wederbrein natuurlijk. Hè. Ja. Dus ik sluit mijn optreden af met een Guusje medley. Ja, echt Guusje wel? Limburg medley. Ah, leuk. En dan zing ik een paar nummers van Guus Meeuwis in het Limburgs. Ja. En ik vind het zelf gewoon heerlijk om mee te zingen. Ze kan er ook echt mijn gevoel leggen. Maar du ziet dan ook dat ze wel get herkenbare dingen voor het publiek. En een festival der liefde. Ja. Get evergreens, zeg maar. Dus nee, ik probeer heel erg sterk bij het eigen product te blijven. Dat is uiteindelijk het chicste, ook door een Roermond. En twee nummers van mezelf gezongen. Nou, die eerste kolonne is toen dat met te zingen. Dat is gewoon kicken. Ja, dat is leuk hè. Want er is niks geklauwd, dat is gewoon puur van zichzelf. Ja. Maar dat zijn natuurlijk ook wel een beetje, ik noem dat immer,
wat er vuur aan staat, dat zit eigenlijk toen vastgelopen als extremisten. Ja, nee, dat is ook zo. Dat is echt zo. En dat- Zie je ook allemaal ja. dezelfde kop langskomen. Hè? Ja. Maar ook die lui, sommigen worden vastgelopen dan niet. Nee, dat is ook zo. En worden ook Ja. niet half zo leuk voor de artiesten. Nee, ik sta nog altijd gisteren toevallig nog een discussie. Ik sta luisteren. Ik sta wat ik en mijn vrouw doen. Ik bedoel, we beginnen met de carnaval, waar nou echt gewoon zich. Ik bedoel, we beginnen er zo de kop in te gaan. Ik bedoel, terwijl Ja. anderen, die gewoon misschien met een beetje pech, gewoon ze op toch kijken. En die zeggen, ja, weet je, ik ga een herres iets doen. En ik ga naar het LVK. Maar ja, we zijn wat dat betreft een beetje de extremisten. En ja, dat maakt het toch wel Bij leuk. ons rijdt dat Dat is een trein hobby. het ganse jaar. En ik kreeg ook nu heel vaak de vraag van, oh Tim, dus als het nu wel weer drukker houden. Ik zei, ja, het is maar iets te bekijken, want nu is het heel veel doen. Het optreden, het promoten van die eigen liedje en noem maar op. En door het jaar heen is gratis ook keihard werken. Ja, want best met teksten bezig. best met teksten bezig. En het is echt niet zo dat zo de levensgenieter wat ik nu aangemaakt echt niet hebben ovend geschreven. Nee. Ik begin nu met mijn ideeën voor volgend jaar. Oh, waar wil ik naartoe? Wat voor soort liedje? En dan denk je, oh hey, dat is leuk en dit is leuk. Ja. Maar dat trein moet het ganse jaar voortzetten en allemaal die zelf verbeteren om uiteindelijk een goed product proberen neer te zetten. Liedjes die in een oven zijn geschreven zijn gelukkige toevalstreffers, noem ik het maar. Ja. Je kunt hetzelfde vuur. Mhm. Ja. Ik ga zelf aan zo'n liedje gehad dat gewoon echt ver jaar had gelegen, omdat ik er richtige schoen mee vond. Ja. Ik denk, wat moet ik heen doen met, ik vind het een leuke tekst, maar Heel de muziek herkenbaar. lukt net. Heel Ik bedoel, herkenbaar. ik ga ook nog eens een keer gehad, dat hou ik gewoon letterlijk en vuurlijk inderdaad in een oven veertig. Ja. Maar het is me gewoon nog nooit van tevoren gebeurd. Nee. Dus Lu die zei van, ja, schreef ze in de dag, alles. Dat is natuurlijk onzin. Want er zijn Ja. allemaal dingen bij die ze naar de hand nog een beetje verbeteren of dergelijke zaken. Of, Ik begin immer van nu zingen titel en ik ga inderdaad ook al 2 jaar nu in de titel leggen. Ik vind de titel hartstikke leuk, maar De de rest een of andere valt manier valt de rest nog niet. Dus ik weet wel van dat gaat er komen, maar moet ze inderdaad moet ze het niet forceren, want dan geeft ze dingen verzinnen voor die liedje af te krijgen en dan wordt het vaak valt het resultaat tegen. ja, Maar er was wel, Lu, wat ze graag ook zegt, die gaan op zomervakantie en die liggen in eind augustus, begin september met de voet nog aan het zonstrand. En die denken van, oh, ik moet eigenlijk volgende week nog eens kijken. Oh, voor 2 weken is er, 2 maanden is er 11 uur na 11. Oh, misschien morgen eens aan een carnavalsliedje beginnen. En die beginnen dan in september en die hadden soms nog wel eens het geluk dat het dan ook dat kan. boem, toch fel. Tim, ik weet eigenlijk al een heleboel van. Ik denk dat ze gewoon een heleboel dingen als uitgelachen en de Lu inderdaad die kieken. Ik hoop dat Ja. mensen dat nu kieken. Ja, ik hoop het ook. Maar nu, het allerbelangrijkste van het allerbelangrijkste. De ene belangrijke oproep. Ja, wat ze zeker als solo-artiest nodig Pak hebben. de camera. Ja, Leeflu, ik hoop dat er het kwatsch even een beetje bij die had gedeeld hartstikke leuk vond. Maar ik had nu ook natuurlijk heel erg nodig, want ik stond dus met mijn levensgeneter in de hoofdfinale van LVK. En stiekem weet ik gewoon dat er allemaal levensgeneters zit. Maar om levensgeneter nog een niveautje hoger te tellen naar de finale, had ik nodig. En wel op 2 momenten, kan dat gaat veel meer betekenen. Op vrijdag 16 januari is de uitzending te zien dat ik in de halve finale sta. En de herhaling is er daarachterna, zaterdag 17 januari. En dan mag het na afloop een stem uitbrengen. Dat kan ze te doen door LVK, mijn spatie, en dan mijn nummer 33, LVK spatie 33, naar 4004 te sturen. Maar dat mag dus alleen op die hoofdstond, vrijdag 16 januari, van 8 tot half 9, het 's ochtends. En op zaterdag tussen 15 uur en 15:30, zaterdag 17 januari. Ik zou het er hartstikke goed in kunnen gebruiken, wanneer mij dus wilt helpen. Veel Landgraaf. Veel Landgraaf, heel belangrijk. Want de LVK-finale is dit jaar in Landgraaf. Dus wie chic zou het nou zien, want voor een inzending van ons Landgraaf in die finale van Landgraaf kunnen doen. Ja. We zijn nu nog met 60 halve finalisten. Er gaan er 20 finalisten komen. Zullen jullie even geneten en vind je dat nummer leuk? Of gun er me gewoon een plekje in die finale? Ik zou enorm dankbaar zijn voor de stem. Dus het is zo simpel eigenlijk. Hè? SMS'je LVK spatie 33 4004.
Moeilijker hoeven we het niet te werden. Moeilijk hoeft het net te werden. Dankjewel alvast. Het enige wat ik daar nog aan kan toevoegen, ik vond het leuk dat Tim heeft hoor. Ik bedoel, Ik vond het leuk dat ik bij die mocht zien. Ja, ik vind het sowieso allemaal leuk dat we ons even af en toe spreken. Af en toe sms'en voor alles met elkaar. En zo van, hey, chic, man, best leuk. Ja. Maar god, dat succes kun ik eigenlijk een keer rennen. Maar ja, god, soms had ze de klik met nu. Maar du bent ook oprecht en du zegt gewoon wat ze dings en vings en kan zo kritisch zien naar en ik denk dat dat wel eens het weet je ding is. kritisch ik op mezelf ben. Ja, Dus zal we toch maar nog dat een kent ze dingen ook doen, naar gewoon in de anderen. stroomsgek. Maar ik kan ze ook naar anderen doen. Dat is wel een kracht iets. Nou ja, kan maar ze met je hebben. maar dan moet ze het ook kennen waarderen. Het is niet immer zo. Ik had er zo niet gezegd. Ik zeg, wat ze gemak has, is niet mijn smaak. Mhm. Maar het is van een bepaalde doelgroep, is het echt heel erg leuk dat ze het maakt. Mhm. Maar ik vind er geen klap aan. Ja, Maar dat zegt niks over het feit dat het net Ja. groot is. zeker weten. Maar ja, mensen die dan ontvriends, dan denk ik, vriend, daar is het net gesnapt. Nee, Dat is het gebeurd het echt. nee, maar dat is zo. En het Jordan nou zo dat jongen een slingermix. Oh shit, had ik verwacht dat het een jongen is. Maar goed, boeit net. Ik hoop net dat Nee, ja, het nee, nog maar, niet eet. nee, maar, Anders is het nooit ontvriend. nee, het geen van ding. Nee. Maar ik kon daarna nog niet samen, maar weet je, ik ben ganz eerlijk. Hè. Het is niet mijn smaak. Maar ik ga nog eens, dan zal ik gewoon zeggen dat tegen Edwin, en daar weet ik het eigenlijk niet te veel over meegaan, voor wanneer ik de vaste een slingermix maak. En ik zou denken bij mezelf, dat liedje is niet bij mij opgenomen, dat is ook niet bij mij opgenomen, dat is ook niet bij mij opgenomen. Dan had ik geen slingermix. Mhm. Dus daar is geen plaatje om jaloers te zien op het andere doen. Ja. Toch hun die eigen werk hun goed, maken hun eigen leuke liedjes. En wanneer nu dat beveelt, is het prima. Wanneer nu het niet beveelt, ook even goede vrienden. Ja, zeker. En daar is nu, wat ik al zei, dan moet ik eigenlijk naartoe. 15 januari, presentatie van alle landgasten liedjes uit Landgraaf. Hopelijk te mogen begroeten in het Hert van Warburg. Ik had het Tim ook goed genuttigd. Hij is niet verplicht om te komen zingen, had ik ook gezegd. Dan kunnen we of het langskomen, dat is ook gewoon gezellig. Maar hij mag van mij komen zingen, dat is ook zo. Maar er is geen geld voor. Ik kan mezelf amper zelf betalen. Dus wie van het Tim. Gaan we nu best zorgen. Ja, juist. Hey. Kapitalist, ja. Ja. Je moet eens weten. Nee, maar ja, ik zou het fijn vinden wanneer er 15 januari door zit. Hert van Warburg. Met een heleboel leuke dingen. Ook inderdaad is het te zien van muziek uit Egedorp. 4511 kunt langs. En dan mag dit keer net zoveel moeilijk wie de laatste keer. We maken er gewoon een gezellige ochtend. Vanaf 19 uur zit er welkom. En dan, dan laten we een beetje de acte rondkomen van wat al niet geweest in Landgraaf. We hebben het quizjes, we hebben het karaoke en gewoon gezellige optredens. En dan maken we er het leukste van. Wens ik u voor nu het allerbeste. En dan hoop ik dat we ons over een paar dagen zien in het Hert van Warburg. Wanneer het hit Landgraaf gaat streaming. En dan alle liedjes van Landgraaf op online. En misschien had het Tim ook nog over een aantal maanden een verrassing voor ons. Dat we dat ook bij die compilatie erbij gaan zetten. Ja, laten we het hopen. Ja, goed. Goed, Dan wat zo. levensgenieters. Ik zou zeggen, En niet vergeten op de Tim stemmen. dankjewel. Ja, 44 hoeft niet per se, man. Tim maar, oké? Ja. Nou, jawel. Och. Of je er, 2 liedjes in de finale. Ja, 2 liedjes is ook toch chic. Alleen, ik geloof, even hoe het kop dat er 45-11 in weg later is. Durf ik even net heel op te zeggen, maar... Een week later in de finale. Daar zit er aan de link. Dat was heel veel gedaan. Ik dat helemaal goed uitblijft. Groetjes en tot 15 januari. Ja, dank je. Groetjes. Hoi hoi. Dit is heel zo lekker de finale. Een week later. Ja. Zit ik aan te liggen op een mega terrein.